Oh jeetje, wat fel. Dat is ook niet goed. Hallo. Welkom terug. Welkom bij deze vroege ochtend. Het is momenteel zaterdag. Het is 5:30 ochtends ongeveer. En ik ga lekker een get ready with me doen voor mijn repetitie. En dan ga ik even laten zien wat ik allemaal moet doen. Voor repetitie, wat ik allemaal moet meenemen en zo. Ja. Wat ga ik hier ook weer doen? Maar ja, sowieso mijn tanden poetsen. Je ziet wel echt dat ik er veel zin in heb vandaag. Nee, grapje. Ik heb er wel zin in. Ik heb gewoon nog even niet de energie. En dan gaan we eventjes de tandjes poetsen. Dus nu moet er ook bij. Ik kwam eerst net water in mijn neus, dat was niet zo heel fijn, maar we hebben het overleefd. We gaan nu eventjes onze geweldige skincare doen. Ja, let's go. Oh, wacht, dat moet ik natuurlijk wel meenemen. Dat is misschien ook wel handig, hè? We gaan even mijn geweldige skincare doen. Ik gebruik trouwens, ik weet niet of jullie het leuk vinden, ik gebruik deze producten van, hoe noem je dit ook weer? Catrice. Dit is voor hydratatie. Maar voor 's avonds heb ik ook van hetzelfde merk. En die andere is meer voor zuivere huid volgens mij. Die ik op dit moment niet heb. Maar weet je, het leuk voor het idee. Ik heb dit. Wat het is, ik zou het eigenlijk echt niet weten. Ik heb het van mijn moeder gekregen. Wel voor contour of iets in die richting. En dat mix ik dan zo leuk door mijn cremmetje. En dan pluk ik het op mijn gezicht. En dan word ik iets bruiner aangezien het winter is. Oh ja, ik wil ook nog leuke feitjes over mezelf vertellen. Want dan dan leren jullie me ook toch nog iets beter kennen. Ik wil echt zo als vanaf jongs af aan wou ik al graag een danser worden. Maar voordat het allereerste beroep wat ik wel graag wil worden, ga je waarschijnlijk verwachten dat ik ga zeggen of nou dierenarts of zo. Dat is zeker niet zo. Ik wil graag een kraammachinist worden. Ja. Dat was, ik was echt heilig overtuigd dat ik een kraammachinist ging worden vroeger. Ze waren namelijk toen die tijd ergens bij ons in de buurt waren ze iets aan het bouwen. En dan met van die grote kraans. Dat was ik helemaal zo, oh my god, dat wil ik ook doen. Ik ben wel blij dat ik toch heb gekozen voor dansen, maar... Nou, dat was mijn skincare. Dat was niet heel erg bijzonder. Het is trouwens ook helemaal geen blauw licht. Het is paars. Maar goed, ik ga even het licht van. Zo. Oh, we zijn hier op de kop zeker. We gaan even kijken wat we gaan aandoen vandaag. Ik ben sowieso al welke broek we aan gaan doen. Ik heb namelijk deze nieuwe broek. Nee, een vriendin van mij, of een klasgenoot van mij, die had die broek ook. En ze dacht van, you're mine. Oké. We hebben even een outfitje bij elkaar gezocht. Als eerst, we nemen een paarstopje mee. Die doe ik denk ik nog niet aan. Want ik doe eerst mijn balletpakje aan. Very sexy. Met een soort open rug. Ja, jammer. Dan doen we daar nog gewoon zo'n strak broekje over aan en een t-shirt. Ik doe nog zo'n lange mouwen dingetje. Very nice. Very slay. As always. Trouwens, ik wil jullie nog even wat laten zien. Kijk deze leuke sokken van mij. Yeah. Prachtige broek aan. Oké, dit ziet er trouwens niet uit, maar het gaat er even om dat ik laagjes aan heb. Aangezien het buiten heel koud is. En dan komt dat ik daarna weer moet gaan dansen en ik moet het ook snel warm krijgen. Wat erg. Ik ben helemaal buiten adem van alleen maar broek aan doen. Dat kan echt niet eigenlijk. We gaan nu eerst eventjes ontbijt maken. Ik kan even gewoon even wat kwark eten. We doen dat wel eventjes. Maar wel ondertussen ook eventjes wat koffie zetten. Want dat hebben we ook nodig in ons leven. Anders gaan wij de dag niet doorkomen namelijk. Dat kan ik je vertellen. We hebben magere kwark van de Jumbo. En dan pleuren we er even wat druifjes in. En we doen nog een beetje honing erop. We hebben hier eventjes ons ontbijtje. En we hebben gewoon koffie met melk. Want ik ben gewoon een basic bitch. Nee, dat is ook niet waar. Jawel. Eigenlijk wel. Maar ik moet ook onze make-up doen. Ik wil er wel een soort van goed uitzien vandaag. Ik denk, volgens mij dans ik al 12 jaar nu. En ik ben nu 16. En ik word in januari 17. Ik ben begonnen met echt, gewoon
Niet per se kleuterdans, maar gewoon basic ballet. Nou, ik ben een aantal keer geswitcht van dansschool. Omdat ik als klein kind het niveau van heel veel dansscholen niet genoeg vond. Ik ben begonnen gewoon hier in het dorp waar ik woonde. Toen ben ik naar dansschool in Rijssen gegaan. Ik vond het namelijk ook heel spannend om naar die andere dansschool te gaan. Toen was ik echt van nee. Uiteindelijk heb ik dat wel gedaan. Ik ben wel blij dat ik dat heb gedaan, want het niveau was wel iets beter en ik leerde er ook veel meer. Toen ik in groep 7 zat, heb ik ook auditie gedaan voor het Nationaal Ballet in Amsterdam. Nou, ik was bijna aangenomen. Ik ben daar toen niet aangenomen, niet omdat ze mij niet goed genoeg vonden, maar omdat ze mijn lichaamsbouw niet goed vonden. Want ik heb, naast dat ik danste, heb ik ook nog 8 jaar lang geturnd en AKO gedaan. Slee mij. Want ik dacht gewoon van, ja, weet je, 1 sport is niet genoeg, dus we doen er gewoon lekker 3 tegelijkertijd. Because why not? Dat is dus wat, ja. Ik was echt een gek kind, maar goed. En toen ben ik na die 4 jaar ben ik naar Zwolle toe gegaan. En dit was alleen maar ook klassiek ballet. En toen het jaar daarna ben ik begonnen op mijn topsportopleiding. Ja. En toen ben ik dus begonnen met mijn middelbare school dansopleiding. Toen ben ik ook andere stijlen gaan doen. Want ja, dat moest. Tenminste, dat kwam zeg maar erbij in. En toen deed ik ook nog vooropleiding bij die dansschool. En ik begon wedstrijdteams te doen en zo. En toen had ik opeens... Ik had opeens jazz en ik had hip-hop en ik had commercial. Opeens allemaal. En in het begin struggelde ik wel echt, want ik had het allemaal nog nooit gehad. Ik was ook bij de auditie, ik was echt bang voor hip-hop. Want ik was echt van, I'm not that girly. Maar goed. Dus ik was ook echt bang dat ik niet zou worden aangenomen. Dan was ik gewoon klaar. Want het was niet dat ik zeg maar even heel makkelijk ergens anders naar een andere dansopleiding kon. Zeker niet. En toen heb ik in de afgelopen 4 jaar heb ik urban moeten leren en commercial en hip-hop. Maar al die wat meer die stijlen. Maar ik ben ook meteen begonnen met het jazzteam. In mijn eerste jaar al. Toen heb ik ook solo gedaan. Dat is allemaal hartstikke leuk. Ik heb uiteindelijk ook 4 jaar lang in het jazzteam gezeten. Ik heb 4 jaar lang solo gedaan. En in mijn 3e jaar ben ik dus ook hip-hop team gaan doen. Nu weer 4 jaar later zit ik op een dansopleiding. Helaas geen kraammachinist, maar ik had niet verwacht dat ik zeg maar, in het begin van mijn opleiding daar in Zwolle, dat ik nu op een dans-mbo zou zitten. En ook al vond ik dat met acro, dat vond ik ook wel gewoon heel erg leuk. En dat deed ik ook wel. Wat wel echt pure toeval was, dat ik met turnen en met acro beide in mijn laatste jaar nog ook naar het NK ben geweest. Dus dat was wel een leuke afsluiting. Ja. In principe heb ik nog tijd om een knot te maken nu. Ik vind een knot maken namelijk echt het meest vreselijke ding wat er in de wereld bestaat. Echt vreselijk. Dit is trouwens zeg maar ook zo'n borstel dat zeg maar, je haar helemaal mooi glad wordt. Maar als je bijvoorbeeld voor optreden of zo je haar glad moet doen, zijn het echt wel fijn. Want het is gewoon met van die haartjes en dan wordt je haar gewoon helemaal mooi glad. En dat willen we graag. Het lijkt wel alsof je gewoon een bowlingbal bent, maar hey, je bent tenminste wel een gladde bowlingbal. Ook wel een knot van maken. Wat je doet is je pakt zo'n speltje en je rolt hem zo op en dan doe je zo. En zo en dan steek je hem in je hoofd, zodat hij nergens meer heen kan. Een heel netjes klein drolletje op ons hoofd. Gelukkig maar, hè? Ja, leuk. Ja, ik vind het wel redelijk levend uit eigenlijk.
Het vroege opstaan heeft me goed gedaan, jongens. Misschien moet ik het maar vaker doen. Nee, trouwens, dat gaan we echt gelukkig niet doen. Nee. Ik neem voor repetities altijd mijn rugtas mee. We hebben natuurlijk toiletvoetjes nodig. Deo ook mee. En dit stopje neem ik mee met truidoek. Dan gaan we nog eventjes wat eten pakken. We nemen een banaantje mee. Dat zijn een soort van proteïne-reep dingetjes. Ik neem ook nog even een appeltje mee, denk ik. 2 rijstwafels mee. Dus ook nog een stukje pure chocola. Appeltjes snijden. Dan gaan we eerst even verder met de rest van de zooi erin doen. En dan doe ik daar bovenop mijn eten. Mijn borstels, die schuifjes, die een tampon. Een make-up snijden. Mijn spiegel. Ik ga eerst even mijn schoenen aandoen. Van mijn oortjes. Ik heb alles. Sorry voor het allemaal zooi. Zo. Lampje uit. Let's go. Nou jongens, ik ben alweer in Den Haag aangekomen. De treinrit was lang. Maar goed, ik ben weer in Den Haag nu. Hallo. Zoals jullie kunnen zien is het al de volgende dag. Ik heb namelijk gisteren gerepeteerd. Gewoon bij de repetitie. We hebben gewoon van 10 tot 6 gewoon keihard gerepeteerd. In ieder geval, ik hoop dat jullie deze video een soort van leuk vonden. Ik hoop dat jullie toch nog enigszins een soort van een beeld hebben kunnen krijgen van mijn voorbereiding. Als jullie het toch wel een beetje leuk vonden, hè? Een klein beetje, doe dan toch nog maar even een duimpje omhoog. En abonneer even op ons kanaal. Dat is namelijk ook leuk. Dan kan je de volgende keer weer naar mijn hoofd kijken. Of naar die van Veerle. Ja, dat weten we nog niet. Het is nog een verrassing. Dus ja. Oké. Doei.